Ja, zonder rode neus mag je niet naar binnen, meneer. Waarom niet? Zonder rode neus mag je niet naar binnen, toch? Nee. Dus dan moet u ook een rode neus. Elvis Presley, hè? Hier op het Stratenfestival in Westergeest, hè? Oh, je super hier. En er is mooi water. Je bent vanmorgen naar je kam, hè? En dan maar weer even staan. Zeg je dat? Kom nu ook even biechten, want de meesten komen net meer bij u, maar wij komen bij jou. Maar de tjerken komt bij jou. Ja. Wij jaren graag een prut ellende, want daar vielen wij u zo goed bij. Ja, maar dat vinden we leuk. Joh, mij ook leuke dingen voor. Ja, wij vinden alles ja. En alles bloeit onder ons. Ja. Ja, we zijn begonnen met een bloem, maar het is verder een vooral bijgekleurd. Een zonnetje. Iedereen die brengt zijn eigen creativiteit er wat in. Dus bloem dat iedereen die voorbij loopt kleurt, maar niet iedereen heeft er zin in, heb ik wel in de gaten. De grote mensen ja, die vinden dat niet echt leuk meer, denk ik. Nee. Niet iedereen die vindt het leuk.